Waar wordt Helemaal Hollands blij van? Als de zon schijnt. Wat ben jij snel? Ja, ik wist hem. Ja. Ja. Blij als de zon schijnt. Ja. Goed, hè? Dat was Ja. toch een goede antwoord, hè? Ja, dacht ik wel. De nieuwe single, hoe zijn jullie erop gekomen? Zegt hij. Mag je, hoe je erop gekomen bent? Hoe we erop gekomen zijn. Nou, het was al jarenlang een van mijn favoriete liedjes. Het ritme vind ik leuk, het OO vind ik heel erg leuk. En nog nooit in het Nederlands gedaan. Dus met dit album hebben wij de vrijheid om een hoop dingen te doen. En overlegd, liedje gemaakt en leuker is dan we dachten. Leo vond er geen reet aan. Toen bij de gedachte om dat liedje te gaan vertalen en te verhollandsen, vond Leo er niks aan. En nu? Nee. Ja, het is leuk. Nou, ik denk wel dat dit ons eerste album is wat van begin tot einde geschreven is naar het podium, de podiumact Helemaal Hollands. Ben ik misschien heel cryptisch, maar Dat is wel waar. onze medleys die sloten nooit aan bij het album. En nu hebben we een album gemaakt waar de medleys gewoon tussendoor kunnen fietsen als we optreden. Dus, en dat zie je ook, want onze laatste 4 singles die passen perfect in ons podiumoptreden nu. We hebben 12 liedjes op het album staan. En we hebben wat covers, we hebben liedjes vertaald. Zoals Ben je vergeten is ook eigenlijk een oud liedje van Joe Dolan. En we hebben eigen liedjes geschreven. We hebben liedjes, bestaande liedjes in een ander jasje gestopt. We hebben teksten vertaald. We zijn overal mee bezig, hè? En je hebt wel eens een project dat gaat makkelijk. Ja, dit is zo'n project, snap je? Alle neuzen staan aan één kant op. We gaan liedjes schrijven, we hebben de juiste producer. Ja, en dat geeft alleen maar lol in het maken van zo'n album. Dus we zijn benieuwd wat Nederland ervan gaat vinden straks. Heeft dat te maken dat Helemaal Hollands goed in zijn vel zit? Absoluut. Absoluut, want hoe je voelt straal je uit, denk ik. En ja, ons jaar kon niet beter beginnen natuurlijk met de Ober die we van Jan Smit kregen. Dat was gelijk een klapper voor ons voor dit jaar. Dus ik denk dat dat wel het gevolg is ervan, ja.